Aan de westkant van Dokkum wordt drok bouwd aan de nieuwe wenwijk, Stadsdok. Langs het wetter van de Dokkumer komen in totaal 24 wenningen. En die krijgen al aardig vorm. Het gaat hartstikke goed. We zijn vervarend aan het werk en zoals je hoort we de laatste kappen erop draait. Dus nog even, dan ben we weer wetter dicht. Dan beginnen we gewoon traditioneel bouwen met een betonvlier. En de rest, daarboven, het staat de houtskeletbouw. Dus de verdiepingen boven zijn houtskelet en beneden traditioneel. Stadsdok bestaat uit 12 heel vrijstaande woningen. En trek je een vrije kavels. Vooral de heel vrijstaande huizen, wie in een samafort. Ja, achteraf hint er wel meer wijzen kent. Alleen vanuit de gemeente en provincie samen met de ontwikkelaar is er eigenlijk besloten dat er 24 contingenten vrij jong zijn op deze terrein. Dus dat betekent ook dat er gewoon meer ruimte weer om meer woningen hier te bouwen. Troch de nijbouw komen bestaande huizen in de regio weer vrij voor orenmeesken. Maar met deze 24 woningen is de krapte nog lang niet oplost. We zien gewoon dat de vraag heel groot is en dat we dat lang net bieden kunnen. Dus die krapte die bloot en de rentes zijn leeg, de vraag is groot. Dus ik verzuur voor het net dat er wat verhoord in die woning maar. Deze week wordt de laatste hoornlijn aan de dakken van de heel vrijstaande huizen. Troch omstandigheden gaat dat dreger als verwachten. Het waar had dus net echt mee zitten, dus je hoort de laatste elementen nog even. Vorige week vreet en tongens, die zijn bezig. Nou, toen met name de waarsomstandigheden die plegen hun wat, dus je hoort de laatste even, dus veiligheid daar voorop. In juni moeten de eerste bewoners naar de nieuwe wijk verhuizen kunnen.